Het moet het laatste kunstje van trainer Alex Angelic worden. De Flyers kampioen van Nederland maatje. Midden jaren 80 slag hij net in die missie, omdat hij toch ziekte van zijn vrouw zijn werk op het Heerenveen net al maatje koe. Vliene hier kwam Angelic waarom. Bracht Flyers naar de finale, maar Tilburg wie te sterk. Na dit hier had het Servier op als coach van de Veensters, dus nu is het tijd voor revanche. Is dit het weekend van de waarheid? Dat is zeker het weekend van de waarheid en speciaal vanavond. Dat moet per se gewonnen worden, anders wordt het ontzettend moeilijk, bijna onmogelijk. Hoe groot de druk ook is, voor de wedstrijd is de sfeer ontspannen. Zo maakt Daniel Pranjic, de voetballer van Heerenveen, even rondgaan in de klaarkamer van de Flyers. Daarna moet de man haar focussen op de wedstrijd, want na het 3-0 verlies in Tilburg mag in eigen huis absoluut net verlengd worden. One bad game doesn't mean that we lost something or we changed. So let's go, be positive and win the game. De Flyers winnen na een spectaculaire wedstrijd met 5-3. Daarmee brengen ze de stand in de playoffs naar 1-1 en houden ze hoop op de titel. That's it, boys! We keep on him tomorrow, boys. We get him tomorrow in their ring. Come back here, win it Wednesday or Saturday. Can we reshoot that? Let's get a reshoot. Dit was het eerste deel van de opdracht, hè? Dat is het eerste deel, morgen is het tweede en zo gaan we verder. We zijn 10 uur verder. Na een kwart nacht moeten de spelers al hebben tijd voort richting Tilburg. Goedemorgen. Goedemorgen. De lipstift van de Monteverlo. Kort nachtje. Ja, nee, ik zei 10 uur geleden reden we hier vandaan en nu rijden we weer naartoe. Dus, Ben je uitgerust? ik hoop het wel, ja. Dat geldt net voor Elsonien. Broer Erik had hem verslipt en is nergens te bekennen. Hé Lange, ben je, al wakker? Je bent al wakker dus? No, Ja, we gaan nu weg, hè? no try. Tell him to be out on the street, buddy. Gas Anders ga je maar loop je maar naar de Total toe. Pikken we je daar wel op met zo direct. Pack his bag. Die wordt wel ingepakt. Nou, lekker wakker worden. Hoi. Scheet van de lucht. Correct boeten het Heerenveen werd Erik Landman oppikt bij een benzinestation. Net op tijd? Nou ja, net op tijd. De wekker die ging net tot hè. Good morning. Hey, cover your dick. Het is Heerenveen dit seizoen nog net slagen om te winnen in Tilburg. De Brabanders hadden in de play-off finale het voordeel van een extra thuiswedstrijd. En dus zullen de Flyers zeker 1 keer winnen moeten in stadion Stapgoor in Tilburg. Angelic denkt dat het goed wel eens wezen kan. Ja, waarom niet? Heb ik net een hele mooie tegel van de fan gekregen. Zo'n tegel met sprookje, die vind ik geweldig. Dat zegt, als je niet kan winnen, zorg dat je niet verliest. Het is een mooie spreuk die geen weerhiet wordt. Tilburg begint beter en neemt in de eerste periode een vastsprong via Dag Stienstra. En nog in diezelfde periode verdubbelen ze de score. Daryl Bett speelt de puck naar Stanislav Nazarov. Mooie schuimbeweging en dan is het 2-0. Maar de Flyers binnen niet minder en krijgen een paar goede kansen. Maar keer op keer wordt het net goed uitspelen of aanmaken. De grootste kans is voor Matt McCarthy. Hij krijgt de puck via goalie Kolajakovo, maar kan hem net in het lege goal scoren. Dat het in de tweede periode 2-1 wordt is net verwonderlijk en echt terjochte. Oriel McHugh maakt het hem, maar het is net genoeg. Het bloedt 2-1 voor Tilburg en dat is spietig. Want als er een kans weer om in Tilburg te winnen, dan weer duwt het. Ja, zeker. Ja, dat beseffen we zelf ook. Dus de tweede periode domineerden we en kans op kans. En dan moeten ze er ook in. Er ging maar eentje in, dus dan loop ik nog steeds achter de feiten aan. En uiteindelijk konden we het niet gelijk maken. Snuwen moeten de Flyers weer onder bak. Dan moeten ze in het eigen Tialf stadion de stand weer in Liekweg brengen. Doen ze dat net, dan is Tilburg kampioen.